Zonder verkeer van het Jedderen beziekerscentrum in Jennevoort stier de uitstalling in opslag. En dat kon net, voor zowel de provincie als de lokale ondernemers. Nou, een oproep had de tentoonstelling nou een nijplakje. Deun Jonken het Scootsenmuseum. Uiteindelijk kwam Arie Veldboom, waar ik hem net kwam meer met het idee van, nou, ik ken er wel een rond toe, wil in internet en een muziekje. Dus wij zijn direct ja, want we willen eigenlijk de bezoekers informeren wat hier eigenlijk in het gebied te beleven is en wat je eigenlijk bad had in het verliezen. Onder andere dus ik het delstwatten van de Lancaster. 3, 2, 1, go! Net sinds dat ek dit plak tijdelijk is, wat er van de moon uitpakt met de opening. Ben van de lokale squallen en ik de pakensisser van de omkom-piloot Peter Joslin wie nog onwezig. For it to be reopened, for me, it means that we've got that strong link still to my grandfather and the sacrifices that he and his friends and his family made over 80 years ago. So it's very emotional for us, especially just touching the bits of the aircraft connect me directly to him. Ja, ik vind het wel heel leuk en heel speciaal dat ik hier mee wezen. Ja, waarom is het speciaal? Omdat ja, het is echt gebeurd en het is heel mooi om te zien hoe dat hier nog is en de stukking van het verleden gaan. Ja, het verhaal van mensen die in de Lancaster zitten. Het Nijenplak is al wat liedser als voor hinnen, maar met de locatie Jonken het Scootsenmuseum is de hoop dat de uitstalling ook weer een nij publiek bereiken kan.